Hallo en welkom bij een nieuwe Taalles Nederlands. Mijn naam is Mark. Vandaag ga ik het hebben over het bijvoeglijk naamwoord. Om dat duidelijk te maken begin ik met het zelfstandig naamwoord. In dit geval boom. De boom. Boom is een zelfstandig naamwoord. De grote boom. Grote is het bijvoeglijk naamwoord. Grote zegt dus iets over de boom. De is hierbij het lidwoord. Behalve de grote boom kunnen we het bijvoeglijk naamwoord ook achter het zelfstandig naamwoord zetten. We krijgen dan de boom is groot. Voorbeelden van bijvoeglijk naamwoorden. Groot, klein. Dit zijn tegenstellingen. Maar allebei zijn het bijvoeglijk naamwoorden. Mooi, lelijk. Dik, dun. Snel, langzaam. Ik laat het zien aan de hand van een aantal voorbeelden. De olifant is groot. De muis is klein. De grote olifant. De kleine muis. Wat je ziet, dat als het bijvoeglijk naamwoord voor het zelfstandig naamwoord komt, dat er in allebei de gevallen een e achter het bijvoeglijk naamwoord komt. Een ander voorbeeld. De hond is mooi. De hond is lelijk. De mooie hond. De lelijke hond. Ook hier zie je weer dat in de tweede zin de letter e achter het bijvoeglijk naamwoord komt. Nog een voorbeeld. De man is dik. De man is dun. De dikke man. De dunne man. Je ziet dat bij de tweede zin, ook hier bij het bijvoeglijk naamwoord, weer een e erachter gezet wordt. Dit wordt aangevuld met een medeklinker om het te laten kloppen. Nog een voorbeeld. De auto is snel. De auto is langzaam. De snelle auto. De langzame auto. Ook in dit geval zie je weer dat bij de tweede zin er een e achter het bijvoeglijk naamwoord komt als het bijvoeglijk naamwoord voor het zelfstandig naamwoord staat. Er is ook een mogelijkheid om meerdere bijvoeglijke naamwoorden in een zin op te nemen. Een voorbeeld. Hier hebben we de auto. Er is geen bijvoeglijk naamwoord, maar die gaan we nu toevoegen. De gele auto. Gele, dat is de kleur geel. Maar we kunnen meer bijvoeglijke naamwoorden toevoegen. De snelle gele auto. Snelle en gele zeggen allebei iets over de auto. De dure, snelle gele auto. Al deze bijvoeglijke naamwoorden zeggen iets over de auto, het zelfstandig naamwoord. Bijvoeglijk naamwoorden bestaan er in 3 stappen. We noemen dat de trappen van vergelijking.
een voorbeeld. Groot, groter, grootst. Groot noemen we de stellende trap. Groter is de vergrotende trap. En grootst is de overtreffende trap. We laten dat zien aan wat handigere voorbeelden. Groot, groter, grootst. Deze boom is groot. De grote boom. Deze boom is groter. De grotere boom. Deze boom is het grootst. De grootste boom. Let op in de bovenste zin op het lidwoord. Er is in de overtreffende trap een extra lidwoord nodig. Nog meer voorbeelden van de stellende trap in de regelmatige vorm. Dik, dikker, dikst. Snel, sneller, snelst. Rijk, rijker, rijkst. Nieuw, nieuwer, nieuwst. Je ziet bij het woord sneller dat daar een extra L ertussen is gekomen. Dat is een correctie. Die is nodig omdat er anders geen sneller staat, maar sneller. We hebben dus 2 keer een L nodig om het woord sneller te maken. Dan krijgen we nu een aantal onregelmatige vormen. Boos, bozer, boost. Je ziet bij dit woord 2 dingen gebeuren. Als een woord eindigt op een S, dan komt hij in de vergrotende trap, wordt de S een Z. In de overtreffende trap vervalt de S. Lief, liever, liefst. Net als bij boos gaat ook bij het woord lief in de vergrotende trap verandert de letter van een F naar een V. De volgende. Zuur, zuurder, zuurst. Als een woord eindigt op de letter R, dan komt er altijd in de vergrotende trap een extra D. Dit is lastig, maar uiteindelijk went het wel. Dan hebben we nog een aantal hele moeilijke onregelmatige woorden. Goed, beter, best. Hier zit geen logica meer in. Veel, meer, meest. Graag, liever, liefst. Dichtbij, dichtbij, dichtbij. Sommige woorden hebben niet eens een overtreffende en een vergrotende trap. Dit kun je alleen maar leren. Ik hoop dat dit leerzaam was. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet op het duimpje te klikken en tot de volgende les.